Sarah Rosenberg. Als je zo'n achternaam hebt, dan is natuurlijk de eerste vraag familie van? De Rosenberg trio, ja. Staat allemaal met elkaar in verbinding, hè? Ja, we hebben echt veel. Dat is, we hebben Johnny Rosenberg, we hebben Moses Rosenberg, de Rosenberg trio. Ja, zoveel, hè? En nu hebben we dus ook jou. Ik ben Sarah Rosenberg dus en ik kom uit Zomeren. Ik ben 30 jaar en ik heb net een single uitgebracht die best mee heet. Als je zo'n achternaam hebt als Rosenberg en je wil de muziek in, dan kan ik me voorstellen dat dat wel een beetje druk op je legt misschien. Ik heb een hele drukke leven, ja, want ik ben huisvrouw, zelfs en moeder van 3 kinderen. En ja, maar dit was al mijn wens. Ik was 12 jaar en wou ik al wel zingen. Maar mijn moeder zei altijd van nee, je gaat eerst school afmaken. Dat heb ik toen gedaan. En ja, toen 16 jaar, ik kon me niet meer houden. En ik, ja, toen ben ik echt het muziekweertje ingegaan. Het zit toch allemaal een beetje in het bloed, hè, bij jullie, bij de Rosenbergjes? Ja, ik denk het wel, want bij ons zingt echt bijna iedereen, hoor. Dus ja, dus dat is gewoon leuk. En als je een band bij elkaar moet halen, hoef je alleen maar even in de familie rond te bellen waarschijnlijk. Ja, nog moeilijk, hoor, want die hebben natuurlijk ook allemaal druk. En die moeten, ja, die treden overal op in Rusland en China. Dus het is niet zo makkelijk om even te bellen van, wil je mij helpen? Ze gunnen het mij wel en succes wat ze mij wensen. Maar als ze tijd hebben, dan helpen ze mij graag. Nou, de single is nu uit. Je zei net al, dat was een wens van me. Wat voor gevoel is dat als je zo'n single dan uiteindelijk in je handen hebt? Dat kan ik jou niet, dat kan ik niet beschrijven. Dat is gewoon, ik hou gewoon daarvan. Dat is, hoe ik van mijn kinderen hou, zo hou ik ook van het muziek. Dus Die single is er nu. Is dit het begin van een hele muzikale carrière? Jazeker, ja. Want wat zijn je plannen? Mijn plannen is nog een album te maken, maar dat duurt nog even, want we gaan eerst genieten van Bessame. En we zien wel wat op mij afkomt en wel het muziekwereldje.